In deze video ga ik een Next Gen Gallery plus alle metadata overzetten naar een andere website, naar een andere host. Of in dit geval is het naar een andere omgeving binnen eenzelfde account, maar eigenlijk een andere website. En je wil graag dat alle informatie wordt meegenomen. Het gaat om deze omgeving, op dit domein. En we gaan hem verhuizen naar dit domein. In de oude omgeving is geïnstalleerd de Gallery plugin en de Plus versie van Next Gen Gallery. En ik heb een plugin geïnstalleerd, deze, Transients. Dat zijn bepaalde elementen in de database die moeten verwijderd worden voordat je een database kan exporteren. Want je exporteert niet alleen de afbeeldingen, je exporteert ook de database. En die ga je ook weer importeren bij de nieuwe website. Dus het is niet echt een klusje voor beginners. Je moet op zich wel wat kunnen en wat durven. Ik doe even deze bijwerken. Ik heb een thema geïnstalleerd op deze website. En dat thema, dat ga ik ook op de nieuwe website installeren. Dit thema is gewoon een gratis installatie. De website aan de voorkant ziet er zo uit. Het is gewoon een testomgeving. Hier is de gallery. Dit is eigenlijk allemaal metadata. En dit wil je mee verhuizen. Dat je dat niet allemaal opnieuw moet invoeren. En je hoopt natuurlijk dat alles netjes meekomt. Er zit ook een watermerk in. En ook dat wil je allemaal mee verhuizen. Dus het is best belangrijk als je een hele uitgebreide fotosite hebt, dat je dat in één keer kan oppakken en neerzetten. Wat je als eerste doet, en dat is natuurlijk het belangrijkste, ik werk bij SiteGround in cPanel. Maak een backup van je huidige omgeving en ook van de nieuwe website waar je in gaat werken. Maak een backup. Want als het misgaat, dan kan je alles nog terugzetten. De voorbereiding. Met een FTP-programma ga je de hele bibliotheek tijdelijk verhuizen of een kopie maken op je computer, bijvoorbeeld op je bureaublad. Dus alle mappen, en dat heb ik, die mappen die vind je in de oorspronkelijke installatie, in de map WP Content, in de map Gallery. Daar vind je deze hele structuur. En dit is natuurlijk gewoon maar een demo voorstel. En ik heb al deze mappenstructuur. Oh, ik ben blijkbaar niet verbonden. Maar deze hele structuur die heb ik al overgebracht in mijn nieuwe omgeving. En die zit al in de nieuwe website in de map Gallery. En als je die map niet ziet, kijk, daar komt hij. Daar komt hij tot leven. Je ziet dat die hele structuur is overgenomen. Dit is dus de nieuwe website in de map Gallery die je direct vindt onder de WP Content. En als je die map niet ziet, dan moet je eventjes in een nieuwe omgeving even de plugin van WordPress Gallery even kijken of desnoods daar, als je add galleries dan, als je hier wat in wil schrijven, dan gaat hij zeggen van, zal ik de map gallery aanmaken. In een nieuwe omgeving heb je dezelfde plugins geïnstalleerd. Dat is belangrijk. Ik zal hem ook even hierbij werken. De Next Gen Gallery en de Next Gen Plus Gallery. En weer deze Transients, ik weet niet precies hoe het uitspreekt,
deze plugin waarmee je de database kan opschalen. Na het customizen van het thema ziet het dus ongeveer net zo uit als de oorspronkelijke omgeving. Alleen hier moet dan de photo gallery komen. En je ziet bij de galerijen beheren dat er geen gallery in staat. En dat gaan we nu dus met de database export doen. Wat we nu gaan doen, we hebben alle plugins op beide websites hebben we geïnstalleerd. Er staan dezelfde plugins. We hebben hetzelfde thema geïnstalleerd. Nu gaan we bij de oude omgeving, gaan we deze Delete Expired Transients gaan we gebruiken. En die staat, even kijken, hier staat die. Laat ik maar gewoon voor het veilige kiezen. We gaan er één verwijderen. En dat schoont de database op. Nu gaan we naar cPanel. Gaan we een kopie maken van de database van de oude omgeving. Hoe weet je nou welke database er in de oude omgeving zit? Bij de File Manager gaan we kijken. Kom je in de structuur van je hele omgeving terecht. Het gaat om deze installatie. Als ik die open en ik kijk naar de wp-config, edit, en ik ga alleen maar eventjes kijken, dan zie je dat het om deze database gaat. 276. Dat moet je even opschrijven voor jezelf, zodat je dadelijk weet welke database je moet hebben om te kopiëren. Je sluit hem gewoon, deze omgeving. En deze omgeving kan weer gewoon gesloten worden. En nou ben ik eventjes... hier staat cPanel nog. Ik weet ook van mijn nieuwe omgeving welke database nummer dat is. Omdat ik deze actie al vaker heb gedaan. We gaan naar de database, naar de omgeving PHP My Admin. Dit is de bron waar mijn huidige bibliotheek helemaal staat van NextGen. En dit is de omgeving waar ik alles naartoe wil verhuizen. Ik ga eerst naar mijn bron toe. En ik ga een export doen. Uitgebreid, toon alle mogelijke opties. En we gaan een aantal tabellen gaan we geselecteerd laten. Hier deze Next Gen Gallery. Hier nog eentje, hier nog eentje. En de posts die laten we aan. Dus 4 tabellen worden meegedaan in de export. Ik heb dit gewoon proefondervindelijk ervaren dat dit werkt. Althans, hè, voor zover ik dat zelf kan overzien. Dus 4 tabellen hebben we geselecteerd. Die gaan we exporteren. En daarna gaan we naar de doelwebsite. Dan gaan we deze tabel importeren. Je zoekt het bestand op. En we gaan hem importeren. Als het goed is, heb je er nu in plaats van 15, het waren er eerst 15, hebben we er nu 19. We hebben een aantal dubbelen.
En we gaan het oorspronkelijke. Je ziet dat het voorvoegsel van de deze website, deze database, is WPXX. Terwijl die database die we net hebben geëxporteerd en hier geïmporteerd hebben, die heeft een voorvoegsel van WPBK. We gaan de dubbele van, zeg maar, de doelwebsite, die gaan we verwijderen. We gaan deze, die dubbel zijn, en die posts, die gaan we verwijderen. Dat zijn dus deze vier, Next Gen Gallery en posts. Verwijderen. Je krijgt een waarschuwing of dat is wat je wilt. Kijk, je hebt een backup van je database gemaakt, dus die kan je terugzetten als het misgaat. Nu moeten we de aanhef, het voorvoegsel van deze vier geïmporteerde tabellen, die gaan we aanpassen. Selecteer ze alle vier. En kies voor vervang tabelvoorvoegsel. WPBK underscore. En wees heel nauwkeurig in het typen hiervan. WPXX underscore. Dus ik wil dat ze datzelfde voorvoegsel krijgen. Verder gaan. Nou. Als het goed is, is met deze actie, zijn de galleries geïmporteerd en ook bepaalde metadata. En die worden meegenomen in die posts, in deze tabel. Als je in de nieuwe omgeving kijkt, in de doelomgeving, dan zie je bij pagina's dat de structuur van de bronwebsite is overgenomen. Door de tabel posts zijn alle posts, dus alle pagina's die in het systeem stonden, zijn meegenomen. En als je ze opent, dan zie je ook dat de gallery er nog in staat. Als je de website bekijkt, dan moet je nog eventjes alles opnieuw instellen, want de homepagina, de oude homepagina, is eigenlijk zoek geraakt. Die is verdwenen. En je moet even een nieuw menu maken. Er is één menu in het systeem, dat is het menu van het thema, daar voeg je even alle items aan toe, menu opslaan, en als we nu even refreshen, moet het menu natuurlijk even aanpassen, dan zie je dat de gallery, inclusief deze metadata, is meegenomen in de export. Deze, dat wat er overheen komt, dat is bij deze gallery netjes meegeëxporteerd. Maar er zijn ook, zoals deze gallery, foto's je ziet dat het daar die extra functionaliteit niet is meegenomen. Dus dat zal je handmatig moeten bewerken. Bij de galleries is dus wel alle metadata meegenomen. En dat is natuurlijk een groot voordeel. En je zal instellingen moeten maken, want de galleries, bijvoorbeeld op de homepagina, dan zie je in deze nieuwe omgeving dat er een andere slideshow is dan bij het origineel. Dit is het origineel.
En daar stond een andere slide. Dus dat zal je allemaal moeten customizen. Maar met deze techniek heb je toch een hele hoop werk jezelf bespaard. Als je het vergelijkt met dat je het helemaal handmatig moet opbouwen. Ik hoop dat je wat aan hebt. Het is geen officiële handleiding. Het is gewoon iets wat ik zelf heb uitgedokterd en ja, wat werkt en wat me een hoop werk bespaart.